Westerschelde-tunnel per 2025 definitief tolvrij voor personenauto's. Het is gelukt. We zijn 8 jaar eerder tolvrij. En dat is goed nieuws voor alle Zeeuwen. Maar voor vrachtwagens is er nog geen oplossing. En verder in deze Zeeland nu. Politie zoekt getuigen na enorme cocaïnevondst. En opnieuw ruime meerderheid voor kerncentrales. Goedenavond. Het is definitief. De tol gaat per 1 januari 2025 van de Westerschelde-tunnel af. In ieder geval voor personenwagens. Die afspraak is vandaag gemaakt in Den Haag tussen het Rijk en de provincie. Met de handtekeningen van gedeputeerde Harry van der Maas en minister Mark Harbers is de tolvrije tunnel vanaf januari 2025 een feit. In ieder geval voor personenwagens. Dankjewel, Mark. Heel graag gedaan en ik wens jullie heel veel succes met deze impuls voor met name voor Zeeuws-Vlaanderen. Fantastisch gebied en ik hoop hiermee weer verder vooruit in de vaart der volkeren. Absoluut. De Tweede Kamer nam al eerder een motie aan voor een tolvrije tunnel in 2025. Maar door de val van het kabinet leek alles op losse schroeven te staan. Maar met de handtekeningen van Zeeland en de minister staat het nu vast. Ik ben tevreden en enorm blij en ook opgelucht. Het is gelukt. We zijn 8 jaar eerder tolvrij. En dat is goed nieuws voor alle Zeeuwen. En daar ben ik heel blij dat vorig jaar ook de Tweede Kamer gewoon met alle 150 leden heeft gezegd, ja, dat geld dat moet er komen. Ze hebben ook een potje aangewezen waar het uit vandaan moest komen. Ja, en toen konden we echt aan de slag om de afspraken verder vorm te gaan geven. Ja, verslaggever Simone Gideonsen die staat bij de Westerschelde-tunnel. Ja, Simone, ja, dit weekend zoomde even rond dat het misschien wel 1 januari 2024 zou worden. Maar ja, het gaat nu toch om 1 januari 2025. Hoe zijn de eerste reacties in Zeeland zelf van de Zeeuwen? Ja, de slingers worden hier nog niet opgehangen. We waren vanmiddag in Terneuzen en daar heerste toch wel het gevoel eerst zien, dan geloven. Het duurt nog een jaar en in een jaar kan veel gebeuren. En ook bij Stichting Zeeland Tolvrij heerst nog geen vreugde. Dat vertelt Petra de Boevere van de stichting. Wij hoopten echt dat het 1 januari 2024 zou zijn. Maar goed, dat is het niet. En ja, Zeeland Tolvrij is niet een beetje tolvrij, dus voor iedereen en niet alleen personenauto's. De stichting beraadt zich nog op verdere stappen. Zeker waar het vrachtwagenverkeer betreft, is er toch nog wel wat te winnen. Op straat in Terneuzen wordt er vooral positief gereageerd. Geweldig, eindelijk. Dat alleen mogen van mij. Want het kost een hoop geld aan we aan de overkant willen. Ik woon hier in Zeeuws-Vlaanderen, niet heel veel te doen. Dus als ik dan ergens anders naartoe wil, ja, dat kost me weer €5 extra. Tolvrij is altijd goed. Je gaat sneller een keertje weg richting de overkant of verder. Toch houden sommige mensen nog wel een slag om de arm, want je weet het maar nooit met die politiek. Het is niet de eerste keer dat ze een datum aangaven of dat er aankwam. Dus nu ben ik benieuwd of het echt zo is. En als het echt zo is, toppie. Ja, het werd al eventjes genoemd door Petra de Boevere, Simone. Per 1 januari 2025 tolvrij voor personenwagens, niet voor het vrachtverkeer dus. Ja, hoe reageren de werkgevers? Ja, het raakt vooral de bedrijven, want hun werknemers kunnen nu wel zonder tol te betalen met de auto naar hun werk komen. Maar vrachtwagens moeten nog altijd wel die tol betalen. Dat zorgt voor een dubbel gevoel bij Erik de Ruijser van ondernemersvereniging VNO-NCW. Dit is een eerste stap voor ons. Het is een hartstikke mooi bedrag, 140 miljoen krijgen we. Wat zeg maar, voor het eerste deel van het tolvrij maken voor het personenverkeer gebruikt kan worden. Maar er moet nog een volgende stap komen en dat is voor het vrachtverkeer. Want anders dan blijven we met hetzelfde probleem zitten voor alle bedrijven die daar gebruik van maken. We moeten zeg maar, al onze kanalen blijven benutten om te zeggen van jongens, het is gewoon oneerlijk dat die tol hier nog plaatsvindt. Want we zijn ongeveer de enige regio in heel Nederland waar je alleen maar kunt komen over Nederlands grondgebied als je tol betaalt. En dat is gewoon niet eerlijk. Ja, Simone, ondernemers dus niet echt blij. Hè? Ook teleurstelling bij die Stichting Zeeland Tolvrij. Kun je dan toch zeggen dat dit een historische dag voor Zeeland is? Ja, je zou eigenlijk denken van niet, want 2025 leek eigenlijk al gewoon in de pocket. Maar vandaag bleek toch wel dat dat niet zo was. En nu wel. De handtekeningen zijn gezet. Het staat echt zwart op wit. Per 1 januari 2025 wordt de tunnel tolvrij. En dat is toch 8 jaar eerder dan oorspronkelijk het plan was, hè? 2033. En daarmee is het vandaag toch een historische dag geworden voor Zeeland. Simone Gideonsen, dank je wel. De politie is op zoek naar getuigen na de enorme drugsvangst bij de Zeedijk in Rilland.
Daar zijn tientallen pakketten aangespoelde drugs gevonden. In totaal gaat het om een kleine 1000 kilo met een straatwaarde van ruim 70 miljoen euro. De drugs werden aangetroffen na een grote zoekactie van politie en douane met een vliegtuig van de kustwacht en met boten. Er zijn nog geen aanhoudingen verricht en de politie zoekt mensen die iets ongewoons hebben gezien in de buurt van de Zeedijk. Tientallen inwoners van de gemeente Middelburg hebben geen stempas gekregen voor de Tweede Kamerverkiezingen van komende woensdag. De gemeente kwam het probleem op het spoor doordat relatief veel mensen uit een bepaalde straat om een vervangende pas kwamen vragen. Mensen die nog geen stempas hebben kunnen nog tot morgen 12 uur terecht op het stadskantoor en afspraak maken daarvoor is niet nodig. De GGD en Veilig Thuis Zeeland zijn een campagne gestart tegen kindermishandeling. Er wordt niet alleen aandacht gevraagd voor het probleem zelf, maar het is ook een boodschap naar professionals die veel werken met kinderen en gezinnen. Als je iets ziet, als je iets merkt aan kinderen, verandering in gedrag, blauwe plekken, kinderen die ineens heel angstig zijn, dat je echt dat signaleert en met dat signaal ook iets doet. Ook in Zeeland is kindermishandeling een wezenlijk probleem. Landelijk gemiddeld 1 kind per klas heeft hiermee te maken. En ook in Zeeland zien we steeds meer een toename van het aantal meldingen bij Veilig Thuis. Het is de 11e keer dat er een week tegen kindermishandeling wordt gehouden. Bijna 8000 Zeeuwen maakten de afgelopen weken gebruik van het Zeeuwse kieskompas. Die stemwijzer helpt bij het zoeken naar de politieke partijen die het beste bij je past. En dat gebeurt dan aan de hand van 30 stellingen. En de antwoorden uit dat kieskompas over onderwerpen als kerncentrales, immigratie en veiligheid neem ik door met verslaggever Jan-Jaap Corré, inmiddels aangeschoven. Ja, Jan-Jaap, eerst die kerncentrales. Is natuurlijk veel over gesproken de laatste tijden. Telkens blijkt dan dat een meerderheid van de Zeeuwen voor de komst van nieuwe kerncentrales is naar Zeeland. Blijkt dat ook nu weer? Ja, nu ook weer en weer in ruime meerderheid. En dat is toch misschien steeds wel verrassend, omdat je vooral altijd die tegenstanders natuurlijk hoort. Maar op het moment dat mensen het anoniem invullen, blijkt wel degelijk een grote meerderheid voor. 63% van de Zeeuwen is voor, landelijk is dat 56%, dus echt lager. 19% is tegen en de andere 18% van de Zeeuwen heeft geen duidelijke voorkeur op dit gebied. Wat wel opvalt bij al die voorstanders is dat bij de mannen 77% voor de bouw van kerncentrales is. En bij de vrouwen is dat echt veel lager, dat is maar 49%. Nou, dit is de mening van de mensen die ik sprak op straat in Vlissingen. Nou, dat is toch goed voor het milieu en geen vervuiling, ja. Als er is wat gebeurt, we zitten hier in Zeeland in zo'n uithoek. Ik vind groene energie ook wel belangrijk. Maar ja, kerncentrales zou ook goed kunnen, want ja, de CO2 moet natuurlijk wel ietsjes minder worden. Het is te klein daarvoor, nog een paar kerncentrales erbij. En voor de mensen daar in de buurt wordt het heel druk met vrachtwagens en alles en nog wat. Nee, dat is geen ideale locatie. Ja, migratie is ook echt zo'n thema nu bij deze verkiezingen. Nou is het zo dat er in Zeeland relatief weinig asielzoekers worden opgevangen. Merk je dat ook op straat als je met mensen praat? Ja, je zou denken dat leeft misschien niet zo, dat thema. Maar het kieskompas wijst anders uit. Want de Zeeuwen zijn ook daar erg uitgesproken tegen de opvang van meer asielzoekers. 76% geeft aan dat het wel genoeg is in Nederland en in Zeeland. En alleen in Limburg en in Noord-Brabant liggen de cijfers wat dat betreft hoger dan bij ons. En ook dat merkte ik op straat. Het sluiten van de grenzen, daar ben ik het niet mee eens. Ik vind wel dat er een mogelijkheid moet zijn om wel mensen op te vangen. Maar op een gegeven moment is er wel een soort grens. Ik denk ook dat dat ligt aan de woningtekort die wij in Nederland hebben. Nou, ik denk ook dat we zo zachtjes al genoeg naar binnen gehaald hebben. Ze moeten allemaal goed verzorgd kunnen worden en dat kan niet meer. Ja, omdat er bijna geen plekken meer is. Geen woningen er meer zijn. We zijn wel een beetje vol, zeg je aan. Ja, ik zeg stoppen er maar mee. Ja. Ja, waren er verder nog dingen die echt opvielen? Nou, wat mij wel opviel was de vraag meer gevangenisstraffen in plaats van taakstraffen. Dat was ook een onderdeel van het kieskompas. En ook daar staan de Zeeuwen in top 3 van Nederland. Samen weer met Limburg en Noord-Brabant. Van mensen die zeggen, ja, we moeten strenger straffen. We moeten meer gevangenisstraffen geven. Want volgens de mensen op straat en de mensen die het kieskompas hebben ingevuld, werkt dat beter dan een taakstraf. Nou, ben je er zelf nog niet uit? Weet je nog op wie je gaat stemmen? Dan kun je nog altijd bij dat kieskompas terecht. En misschien brengt hij je nog wel net voor de verkiezingen bij de goede partij uit. Dankjewel, Jan-Jaap.
Ja, de dag begon rustig hè, met veel opklaringen, maar op andere plekken werd het toch weer donker en was er een beetje regen. Het werd maximaal 10 graden vandaag in Zeeland. En ja, we gaan een paar redelijk rustige dagen tegemoet. Temperatuur blijft rond die 10 graden schommelen. Donderdag zien we weer wat meer bewolking en dan ook weer wat meer regen. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk op onze site en ook op onze app naar meer nieuws en reacties op de tolvrije Westerschelde-tunnel. Definitief tolvrij vanaf 1 januari 2025. Maar dan voorlopig alleen voor personenwagens. Nog een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.